tweede is een klassieker. Ik noem dat gewoon Pousse la balle court. En dat was gewoon lopen. En nu weten de mensen dat ik echt snel ben. Ik zei tegen Axel van, ja, voor de match, als je ziet dat er een beetje ruimte is, speel die bal gewoon recht vooruit. En ik krijg de bal van Kevin. Dan geeft hij die bal aan mij. En voor ik de bal kreeg, keek ik. Er stond ene verdediger en dan dacht ik van, ja, kom zo, ik ga niet wat bal bijhouden en dan kaatsen. Ik ga gewoon duwen en lopen en dan zullen we wel zien wie het snelst is. Komt de keeper uit, dan moet ik gewoon een beetje versnellen. En dan zie ik dat de keeper gewoon terug naar achter wil. Dan zeg ik van, ja, dan maakt het gemakkelijker voor mij. En dan op een gegeven moment, wanneer de verdediger een beetje dichter kwam, wou ik nog versnellen. Maar als ik de bal nog eens ging duwen, ging die te verduwen. Dus ik hou hem tegen met mijn hand. En dan gebruik ik mijn lichaam goed en dan zie ik dat de hoek een beetje open is. Maar de bal vertraagt, maakt het wel een beetje moeilijker om goed contact te hebben. Dus ja, dan probeer ik hem volle kracht in de open hoek te draaien. Maar ja, dan gaat die bal dan voorbij de keeper, heb ik geluk. En dan goal. En dan ga ik op mijn knieën glijden en doe ik altijd soldatengroet, omdat ik vind dat ik met maar een soldaat ben.